right, Cancers, let's get this really snippy. So there is a little line, Nigeria, with a Leo. Yeah, sadness, because they're going to be recognizing that these people are using someone else's family identification and information. They're now going to be gathering a lot of evidence on a Cancer and a Leo. They're now finding out that this Cancer and this Leo, they come from Africa and they have nothing to do with Black Americans. Okay, they're not Black Americans. Okay, so they were lying and pretending they're using people information and family documentation. They're going to be oh my God, the word kapak. Dus there's a Leia en a Kreef. En die mensen zijn van Afrika of zo, Nigeria of zo. En die gebruiken een underperson American family informatie in Europa terecht te komen. Mensen gaan nou recognize hoe deze Leo en deze Kreef is in Europa terecht gekomen. Dus mensen now have some sort of an inzicht and recognize that a group of buitenlandse mensen die zijn opgelikte criminals. Dat is via human smuggling operation waar mensen worden gecreëerd en betaald voor documentatie onderneath that tapij. Okay. The eind is here omdat mensen now recognize hoe een vrouw kinderen was misbruikt en genomen van een jonge vrouw. This is een geheim van 40 jaar dat creëert een international issue. Okay, omdat mensen is nou achtergekomen dat een Stenbok kind was genomen als een kind. Now, a Kreef and a Waterman have some sort of a straf. De Kreef en Waterman proberen om te zeggen dat een Stenbok is sick. Mensen recognize het is niet waar, omdat ze wil ze geheim en ze fraud en ze activity onder de tapij houden. Mensen nou recognize dat de Waterman was wel betaald door een groep buitenlandse mensen om iets te goed doen. Dat was niet door de bocht. Mensen recognize dat de Waterman had geld van een groep buitenlandse mensen om some sort of uitschakeling van een Stenbok person te doen. De overheid nou is nou bekijken een situatie omdat de tweelingvrouw is overlijden. Mensen recognize wie is deze tweelingvrouw. Een tweelingvrouw plotseling is overlijden en een onderzoek wordt geplaatst om te zien waarom deze tweelingvrouw is overlijden. Oké. Is Stenbok vrouw staan stevig in haar schoenen dat haar zoon, een Scorpion, moet terug. Okay, there was some sort of a chaos over a Stenbok person and haar kind, and mensen recognize that a Kreef, haar ex-boss, heeft daar mee te maken. Ik zie verdriet voor een jonge Kreef, want dat mensen recognize dat een jonge Kreef had de waarheid niet gesproken. Okay, zie, deze mensen kopen papier om in Nederlands te komen. Deze vrouw is zo, het says, hey, gebruik mijn familie informatie of niet? Jullie zijn helemaal gek. Okay, dus een Kreef man creëert some sort of a chaos. Mensen now recognize that deze ex-boss is a little bit off. Mensen now recognize van deze man heeft creëerd some sort of a chaos voor zijn vrouw en de vrouw kinderen. En nou mensen is nou van op de hoogte en recognize dat deze Kreef man have created a crime. Deze Kreef man was in de vrouw huis is geweest, de collega huis. En wanneer de collega probeerde onderzoek te doen, de collega kwam achter dat deze Kreefman had mensen in haar huis gestuurd, oké? En zo hebben mensen achtergekomen, oh deze man copied details en informatie van deze Stenbok person en haar family. Dus het eind is hier voor een ram, een young ram. Het eind is hier, een young ram wordt gepakt, een young ram is een criminal. Mensen recognize hoe mensen krijgen documentatie onderneath de tafel en hoe ze zijn terechtgekomen in Nederland. Politie en de overheid is nu onto een onderzoek
omdat een tweeling is overlijden. Mensen nou recognize hoe een Leo have some sort of a papierkrijger. Mensen recognize dat heel veel mensen betalen geld onder de tafel. Mensen recognize hoeveel geld a physical person of some sort of a corrupt person, hoe deze person komt aan zijn geld, is corrupt documentatie te creëren voor mensen. Verdriet is er voor een Scorpion. Een Scorpion nou recognize dat mensen hebben hem uitverkocht, oké? Dus een Scorpion is nou zeer verdrietig om te weten wat mensen hebben tegen hem gedaan. Als mensen nou recognize dat groepen buitenlandse mensen zitten te profiteren en hoe ze onze geld krijgen, die wordt kapot. Mensen nou proberen to create some sort of a scenario that a Steenbok person have mental issues of so. En mensen recognizes omdat deze person wil niet betalen. Maar het is nee. Want de corporation institution recognize de feiten of wat de Steenbok person heeft uitgegeven is gebaseerd en is terug te zien. So, jullie Crave zit te beschermd waterman. Mensen al hebben data en informatie en de communicatie tussen u en deze waterman. Mensen gaat ook zien dat jullie Crave was degene dat heeft betaald voor de uitschakeling voor de Steenbok. Je hebt de waterman betaald voor de uitschakeling van de Steenbok, maar het is niet gelukt, oké? Dus ik zie een huge succes. Jullie Crave gaat ik achterkomen dat de waterman is verliefd op de Steenbok. Dus zoiets als jullie Crave betaalt iemand om een Steenbok uit te schakelen. En de hitman is verliefd op de Steenbok. Ja. Dus, dames en heren. This is a spiritual connection. Dus a Crave have betaald een waterman om een hitman te uitschakelen een Steenbok. En de hitman wordt verliefd op de Steenbok. Fucking hell. This is echt funny. Alright, dames en heren, ik geef je een nummer. Oké, schrijf het goed op. Niet vergeten, de tweede week doe niks, geen verandering. 24, dat is 6, de liefde. 24, 6, de liefde, oké. 17, oké, a gift return naar a Steenbok person that was gestolen. 17 is 8. 33, blijven strak, geen breakdown. 16 is 7. En waterman is nou in heel veel gedachten, omdat deze waterman is nou in problemen. 10, 1, een nieuwe start, een eind komt. De geheim is nou boven water gekomen. Mensen is van op de hoogte wat is gebeurd. En de long-term stability. Oké, long-term stability, omdat mensen nou krijgen inzicht en recognize precies wat is gebeurd. Oké, dames en heren, bescherm jezelf echt waar. Het is beter dat je blijft met je familie en kennis dat je kan lang. Neem geen nieuwe kennis. Dus mensen krijgen nou inzicht en recognize dat jullie Crave had wel betaald voor de uitschakeling van een Steenbok oude collega. Mensen nou recognize dat je zit achter de tranen om dingen te doen dat was niet passend. Oké? Ik zie dat jullie Crave mensen moet best wel teruggeven wat je hebt genomen van de Steenbok. Een jong Crave dat zit onder de naam van de Steenbok te werken leven, wordt opgepakt en deze persoon moet er ook terugbetalen. Dus ja, iemand heeft laten zien dat een groep van buitenlandse mensen zijn gewoon mensen dat is fraud. Die mensen die fraud Nederlands. En ja, weet je wat ik snap niet? Echt waar. Het is zwaar. En weet je, nou snap ik echt Nederlands. Oké? Ik begrijp de mensen nou. Want de mensen werken voor zo lang. Die betaalt zoveel belasting. Buitenlanders mensen komen binnen.
Profiteer hiervan. Geef niks terug. Weet je, beeld grote huizen in hun land. Profiteer van de support en wat ze krijgen van Nederlands. En weet je, geef niks terug. Ik snap het. Weet je, toen ik hier was geweest, want ja, Maart, 30 jaar woon ik hier. En ik ben bij een feestje en ik hoor blablabla. En nou snap ik het wel. Maar nou zit ik om te bekijken, want er is zoveel buitenlanders dat profiteren van Nederlands. En ik geef niks. Want ze gaat niet studeren, ze gaat niks doen, ze leven van over. En ze krijgen alles. Toen wij hier komen, dames en heren, ik moet even studeren. En wat ze betalen om te studeren, als ik had geen baan gevonden, moet ik het terug betalen. Ik kon niet in de ziekenfonds, omdat mijn man verdient te veel. En nou mensen komen, die krijgen alles en wat. Ja, dat vind ik belachelijk. En dan snap ik Nederlandse. Echt waar, ik snap Nederlandse nou. Dat Nederlandse zeggen, ja, iedereen komt hier en alles krijgen. En wij, weet je, het is niet normaal. Maar ja, ik snap het wel. Maar de waarheid komt uit. Mensen profiteren van Nederlands. En die hebben ze grote huizen en dingen. Die geeft niks aan de Nederlandse maatschappij niet terug. Dus een jonge ram is gepakt voor fraude. Door de oplichterij van dubbel aanvragen van belastinggeld. En ram wordt opgepakt. De waarheid is nou uit. En mensen is nou van op de hoogte wie een kreeft is en wat een kreeft heeft gedaan. En een jong buitenlander kreeft, hoe deze kreeft zit te profiteren en hoe deze kreeft komt in aanraking om in Europa te komen. Want ja, jullie weten dat niet, maar als Afrikaan kan hier niet, die gaat naar Amerika en dan via Amerika die komen hier binnen. Dames en heren, en ik vind dat Nederlanders zit heel veel Amerikaners in te nemen. Kijk de achterkant en de achtergrond van deze mensen. Omdat de reden waarom ze runnen naar Nederlands. Alright, ik laat het even daar. Ja, de eerste week is een ja. Tweede week is een nee. De beginning van de Ramses is een ja. En de ja, oké. Dus Ram season komt goed uit voor jullie kreeft. Omdat is hetzelfde frequency en energy. Ik laat het hier. Tot ziens. Dag.